schroeft en tempo nog meer omhoog schroeft voor die eindsprint, Niels. Ja, absoluut. En als ik uit Rotterdam kwam, dan had ik inmiddels mijn onderbroekje uitgetrokken. Of anders mijn witte onderbroek had aangetrokken. Want jij kan gaan duiken als je uit Rotterdam komt. Of niet, Richard? Want ik zie Neerhuis heel dichtbij komen. Ja, Neerhuis komt heel dichtbij en het is bijzonder spannend. Ik weet niet wat er gebeurt. Deze jongens, tweede, derde, vierdejaarsroeiers van Neerhuis, die zo goed bij die Scali-ploeg weten te blijven. Dat Alleen, Jort! Kom op! Alleen, Jort! Absoluut. Alleen, Jort! Van Scali. Richard. Ja, het is een race van een leven van die Nederlanders. Scali gaat aan de leiding, maar het is niet meer dan een lengte. Niet meer dan een lengte. Het was vorig jaar meer met Neerhuis. Het is uniek. Scali heeft gewonnen. Het is Scali uit Rotterdam met de volks. Het zijn honderden supporters die nu het water in springen. Het is Neerhuis op twee. En het is de ploeg van Houden, Absoluut. En het is de ploeg van de derdejaars van Jort. Die hier gewoon blijven. Die hier gewoon derde worden. Buitengewoon netjes. En het zijn de mannen uit Utrecht die vierde worden. Het zijn de mannen van Amsterdam. Van Okeels die vierde, vijfde worden. Lager wordt zesde. En het is Protas uit Delft dat de zevende wordt. Maar was het niet Mitchell Steeman die met een exclusief